Jij had een normaal leven daarvoor en toen plots kom je uit narcose en dan merk je dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn. Hoe reageer je daar dan op? Ja, eerst een beetje een ongeloof. Het ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord dat kijken hier hanteert. Dat was bij mij dus ook de eerste gewaarwording, want ik dacht dat kan niet, dat Excuseer aan meneer. Dus je probeert dan terug je toekomst. Excuseer aan meneer. Dat betekent ook dat bijvoorbeeld seksualiteit ook een groot probleem bijvoorbeeld wordt. Bij mij vind ik het gewoon te buigen, maar eens mooi naar het controle. vind ik leuk als je met seks omgaat. Het is niet alleen het fysieke dat maar ook soms dat de lieve woordjes.